koti nyonso ekoleka liloba ekotikala ya solo nyonso ekoleka moninga nyonso ekoleka bisengo ya mokili ekoleka na ntango na yango kasi liloba na Nzambe ekotikala libela moninga nyonso ekoleka moninga nyonso ekoleka bisengo ya mokili oyo ekoleka na ntango na yango kasi liloba na Nzambe ekotikala libela moninga yo kangama na moyibi kontinue osimbama na kindumba ekobo epilisite kasi kombo na Nzambe na motema na yo kasi kombo na Nzambe ezangi na monoko na yo te nyonso komi kosala nyonso pamba na pamba moninga nyonso ekoleka ekoleka nyonso ekoleka bisengo ya masanga ekoleka na ntango na yango kasi liloba na Nzambe ekotikala libela libela moninga na nganga moninga nyonso ekoleka moninga na ngakeba moninga nyonso ekoleka bisengo ya diamba ekoleka na ntango na yango kasi liloba na Nzambe ekotikala libela ekotikala libela mama lelo tokomi kokamwa mokili ekomi koningana bato bakomi komona lisumu lokola bongo bakolia na monoko pase bato bakomi kosokola masumu lokola mai bakomela bato bakomi kolatisa masumu elamba bakomi na komplexe bakomi kosala nyonso mabe bato bapesa bango reson kasi babosani ete nyonso mokili ekoleka kosambisa na yo nanga ekozala na se ya moi mokolo yeso yo moninga nyonso moninga kebama yo mama papa keba Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na tango koyoka liloba na Nzambe na tango tokobenga moumbu na Nzambe tango azali koleka tozokobetela Nzambe wana maboko na kombo na Yesu beta maboko pousser le cri de joie. Amen. Alléluia. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Est-ce que tous en esengo? Amen. Alléluia. Amen. Ce que esengo ezali faut te manifester yango. Alléluia. Amen. Montre-nous notre joie devant les rois des rois. Dansons des cris de joie car la Bible dit il est doux et agréable pour de faire et donner ensemble. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe apambola biso. Amen. Merci pour na moko koya na yena kati na wisika. Bedankt voor Amen. ieder zijn aanwezigheid. Et comme nazwi na temps En omdat ik op tijd ben, et na koloka pe na silisa na temps ke Nzamba pambola ba combattant. zal ik er alles aan doen om ook op tijd te eindigen. Alléluia. Amen. Parce qu'il y a des esprits qui commencent à combattre maintenant pour que les voix de Dieu ne puissent pas aller de l'avant. Want er zijn nu dingen die ervoor zorgen dat de dingen van God niet voor Amen. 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 Et merci parce que Dieu nous révèle cela au nom de Jésus. En dank je wel dat God ons dat zichtbaar maakt. Bible lobi ezana eloko moko te oyo eza caché liboso ya Nzambe. De Bijbel zegt dat niks zich verbergt voor God. Et toute chose ezali couvert na kombo na Yesu Masihi. Amen. Amen. In de naam van Jezus. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe azwa lokumu. Amen. Dat God Amen. de eer krijgt. Nakosenga d'abord honor akota. Nasir lelo bosaliki prière na concentration.
parce que majorité bana bazate na biso. Et c'est cette jeune fille qui a pris cet engagement ya kozwason ya bana. Et tokobonde la ponaye na pré qu'il te oyo pour que akozala pe combattre côté azakuna pour que non asala makambo mususu oye koki ko décevoir ba parents pour que bana na bango bakende lisusu kuna te. Diable aza comme ça. Mais c'est pour cela que nous prions pour la jeune fille wana pour que Nzamuli Mwanzambe ezala pena ye esuflaka ye place azali wana na kombo na Yesu. Pour que tokoka kokota na adoration sans que mwana ya kobeta yo boye sans que no oyoka mwana crier na kachasima. Amen. Amen. Que vraiment Nzamba pambola ye. Dat God haar zegent. Nalingi fa na yo ebima s'il te plaît. Amen. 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 Tokoleka nani maintenant na message na biso ya lelo. Ga gelijk door naar de boodschap van vandaag. Nani na kosenga d'abord na Mama Rachel abondela pour la parole. Ik zou eerst vragen aan mama Rachel dat ze bidt voor het bondela na notre maman en attendant que bana bazali kozo bapusika na bango. Prions avec notre maman. Éternel notre Dieu, notre Père, tout un Dieu te pambolo pour la mémoire. Maman malam papa aussi ko pesa biso lisusu akoyoka liloba na yo. Amen. Papa to bonzeli yo papa maman o kitoko papa. Oui. Tika ete ole kana koloba papa na mitema na biso. Yes. Yo lobi ete mitema na biso ezala lokola bisika oyo liloba na yo ko kitapo ete yango ko kana kobota mbuma malamu. Amen, amen. Ete mitema na biso ezala mabele malamu oyo kobota mbuma papa na après-midi na lelo. Oui. Tika ete liloba o papa ya ko kangola papa ba oba kangama ki papa kati na minyololo. Liloba na papa bimaka pamba te yango esalaka toujours misala papa. Yes. Tika ete esala lisusu ya koleka na après-midi na lelo. Wendre papa mosali na o papa de ton l'huile papa ekita likolo na epe ekita likolo na biso na kongo na Yesu Masia. Yes. Tika papa liloba oyo bimito ndisa lisusu papa tika ete tolia yango papa na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Zamba pambola vraiment Mama Rachel pour la prière kitoko. Dat God haar zegent voor het mooie gebed. Et tozali ko passer directement na message na ngai ya lelo. En we gaan gelijk door naar de boodschap van vandaag. Alléluia. Amen. Zamba pambola pe Mama Jetu. Dat God ook mama je toezegent. Manka kinga tro. Je bent te lang aanwezig geweest. Amen. Amen. Nina sepeli ko mona yo. Maar ik ben blij om je weer te zien. Biblia lobi na biso papa zalaka toujours esengo soka mwenye bana na yo grand complet. De Bijbel zegt altijd dat de vader in blijdschap is wanneer hij zijn kinderen Merci ziet. Nzambe a se souvenir na yo pona mokolo lelo. Dat God zich herinnert aan jou. Lelo nalingi na banda enseignement moko Nzambe achenga à cœur. Vandaag wil ik iets beginnen wat God in mijn hart heeft gezet. Et cet message nazui yango na nani na voix kaboyete. En dit boodschap heb ik niet zomaar gepakt. Mais c'est à cause peut-être yandenge tokobanda kote ya liloba oyo na kopesa ba témoignage pourquoi j'ai choisi cet message. Maar ik zal voortaan zal ik uitleggen waarom ik Et het le heb thème de mon uitgekozen. message d'aujourd'hui est seulement En intitulé het thema van mijn boodschap is genoemd. Pourquoi dois-tu annoncer la parole de Dieu? Waarom moet je de woord van God uitbrengen? Pourquoi dois-tu annoncer la parole de Dieu ou l'évangile? Amen. Amen. Alléluia. Amen. Na lingala balobi pona nini esengeli wote ya liloba na Nzambe. Waarom moet je het woord van God spreken? Alléluia. Amen. Parce que batebele bayebite pourquoi. Want veel mensen weten niet waarom. Bamususu bakanisaka ke no fona te liloba Nzambe parce que naza pasteur. Anderen denken dat ik dat moet doen omdat ik pastoor ben. Mais ce n'est pas fait seulement pour na pasteur. Maar het is niet alleen voor de pastoor. Ni pour na une évangéliste. Of voor de priester. Ni pour na bishop. Of voor de bishop. Mais c'est pour na tout le monde. Maar het is voor iedereen. Et c'est pour cela que Dieu m'a donné cet enseignement. En daarom heeft God mij Qui de va boodschap prendre gegeven. plusieurs semaines tango mususu. Die mij waarschijnlijk meerdere Et weken zal j'espère nemen. qu'après cette prédication, En ik hoop na dit boodschap et que moto akozwa temps, dat ieder van ons tijd gaat nemen yakobanda ko annoncer maintenant évangile. om meer over God te Alléluia. spreken. Amen. Et tokofongola directement na kati ya mukanda ya Matthieu 21. En we gaan gelijk onze Bijbels openen, hoofdstuk van Matthew. Et bato bakotuna ngai me koma tozobanda nani koma doit-tu annoncer la parole et toke na kati ya mukanda ya Matthieu. Mensen zullen me misschien afvragen waarom moeten we praten over Mpona bao bayebi God. histoire déjà bosi boyebi déjà histoire wana. Voor de mensen die het weten, weten het waarschijnlijk al. Mais ce n'est qu'introduction ya ce que tokoya komona na mikolo eza koya. Maar het is een introductie of dingen die we... Fongoli na Matthieu 21. We openen Matthew Tokotanga 21. chapitre 1er
We lezen vanaf vers 1 jusqu'au 3e verset. tot en met de 3e. Amen. Amen. Je lis au nom de Jésus. Amen. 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 Tutangi na kombo na Yesu. Amen. Lorsqu'ils approchèrent de Jérusalem et qu'ils furent arrivés à Béphagé, vers la montagne des Oliviers, Jésus envoya des disciples en leur disant, allez au village qui est devant vous, vous trouverez aussitôt une ânesse attachée et un anneau avec elle. Détachez-les et amenez-les-moi. Si quelqu'un vous dit quelque chose, vous répondrez. Matthieu chapitre 21 verset 1er jusqu'au 3. Papa continue. Ouais. Et si quelqu'un vous dit quelque chose, vous leur répondrez, le Seigneur en a besoin, et à l'instant, et il laissera aller. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mateya nangai comme na uchi koloba. Mijn boodschap, zoals ik net al gezegd, Ezali seulement pourquoi dois-tu annoncer l'évangile? is alleen waarom moet je het woord van God spreken. Bandeko Jésus-Christ azali malamu. Mijn broeders, Jezus Christus is goed. Boyebi Jésus akomaka malamu soki topesi ye temps. En Jezus Christus wordt goed als we hem tijd geven. Tozali kopesa ye temps na kati ya kopase na présence na ye. Of wanneer we hem tijd geven als we in zijn aanwezigheid zitten. Kosala sikoyo. Zoals we net hebben gedaan. Parce que là Dieu est vraiment content. Want dan is God heel erg in blijdschap. Azali komona keno ya solo tozana posa na ye. En dan zal hij zien dat hij denkt, ja, hij heeft ons nodig. Zambaza malamu tango tozago passer temps na kati ya présence na ye. Daarom God is goed wanneer we tijd brengen in zijn Et c'est aanwezigheid. lorsque nous passons le temps dans la présence de Dieu, En wanneer we tijd doorbrengen in zijn que Dieu aanwezigheid, nous affranchit dat God ons brengt. et azali pe ko bénir biso. En hij zegent ons ook. Et à travers cette présence, il nous restaure. En door die aanwezigheid herstelt Et hij ons. il prend soin ya biso bana na ye. En dan hij gebruikt ons, Halleluja. maakt ons beter. Oyebi Jésus alingaka batu nyonso. En Jezus houdt van iedereen. Jésus alingaka bana na ye. Jezus houdt van zijn kinderen. Parce que bana oyo bazali konjima ye comme mokonzi to mobikisi na ye. Want de kinderen die hem hebben ontvangen als Il redder. elobi il est venu pour bana wana. De Bijbel zegt dat hij voor die kinderen is Et vous gekomen. savez qu'il y a beaucoup de gens En er zijn veel mensen oyo bazali kokroa nani bakroyaka lisusu na amour de Dieu te. die geloven niet meer in de liefde van God. Et bazali kokanisa no nzambe alingaka biso te. En ze denken, ja, God houdt niet meer van ons. Mais tika ngai nayebisa yo Maar laat me je vertellen eke no Jésus alingi mutu nyonso dat Jezus houdt van elke persoon oyo azali kosala volonté na ye. die doet wat hij wil. oyebi na kati ya Bible Weet in de Bijbel ezali na histoire moko que j'aime bien. is er een verhaal waar ik veel C'est van là hou. que l'introduction de notre message. Dit is maar een introductie van onze Bible boodschap. elobi na biso un jour tempête ebetaki na kati ya mai. De Bijbel zegt dat op een dag was er een storm in Et de na zee. kati ya tempête wana En op die storm, les disciples bazalaki na kati ya bato ya bwatu. de disciples waren op de boot. Et lorsque tempête ebandaki kobeta bavwaki ebandaki komatela bango na kati ya bwatu En terwijl die storm was, kwam er water op de bandaki boot. komona ce qui se passait pas dehors. Ze wisten niet wat er buiten gebeurde. Et lorsque na moment wana difficile qu'il se croyait que no baza bango moko pardon. En in die moeilijke tijd dat ze dachten dat ze helemaal alleen waren. Et na moment wana Bible elobi Jésus était en train de marcher sur le lot pona koya ko secourir bango. Maar op dat moment, de Bijbel zegt dat Jezus op het Eke na water lingi liep. na yebisa yo. Wat ik jullie probeer te vertellen. Peut-être tu passes dans le moment de tempête de ta vie. Misschien ga je door de momenten van storm in je leven. Et tu es peut-être vision na yo ezali claire te. En misschien is jouw visioen niet zichtbaar. nalingi nasire yo seulement Maar ik wil je alleen vertellen que Jésus aza na nzela mpona koya kosecourir yo. dat Jezus onderweg is om jou te redden. Alléluia. Quel que soit le tempête oyo ekokobeta, Maakt niet uit wat voor storm er is. lui il est là pour venir te secourir. Hij is daar zo om jou te komen redden. Eko toyebi que Jésus-Christ azali nzambe surnaturel. En we weten dat Jezus Christus
de C'est grote pour God. cela qu'il a même marché sur les eaux. Daarom heeft hij zelfs over het water Et gelopen. pour venir secourir celle qui était son peuple. En om te redden degene die C'est zijn pour volk is. cela que notre message d'aujourd'hui En daarom onze boodschap van vandaag est très important pour que tu comprennes à qui tu es en train de servir. is heel belangrijk om te weten voor wie je aan Et bidt. c'est pour cela que l'autre côté en alolenge ya konani ya côté là. En daarom gaan we vandaag preken op de manier Parce dat que we vous moeten savez, preken. Dieu nous a choisis pour un but. Omdat God heeft ons uitgekozen voor een Et doel. cette but qu'il nous a faite, c'est pour que nous soyons ses disciples. En dat doel is dat wij zijn leerlingen worden. Atebele bayebaka te mo disciple elingi kolakisa nini. Veel mensen weten niet wat het woord discipel Lorsque betekent. l'église ebandaki, Wanneer de kerk was il begonnen, n'y avait pas de chrétiens. waren geen christenen. Les chrétiens, c'était une manière de païen de se moquer na ba disciple ya Jésus. Christenen waren een manier van Et là où andere manier van babimisaki discipelen. mo ba chrétien, Toen kwamen christenen, c'est-à-dire bato bakokanaki na Yesu. dat betekent dus mensen die bijna Ou net als bien Jezus waren. bapetit Jésus. Of net als de kleine Jezus. Et mais normalement dans la Bible, lorsque Jésus était venu, Maar eigenlijk in de Bijbel, wanneer Jezus was Jésus était gekomen, venu pour faire des disciples. Jezus was gekomen om iedereen zijn C'est-à-dire leerlingen te que tel maken. que nous sommes là, Dus dat betekent hoeveel jullie zijn. l'église, il y a des disciples de Dieu dans l'église. De kerk zijn discipels Et van non God des chrétiens. en geen christenen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et c'est pour cela, Tingi Biso peut être parler de la parole de Dieu. En daarom heeft hij ons gestuurd zodat we kunnen Dans praten over cette de boodschap histoire van que God. tu kotanga awa, Dat verhaal wat we net hebben gelezen. Bible kolobela biso na histoire moko ya Nes. De Bijbel vertelt ons het verhaal van Nes. Et toyebi ke Anes oyo ezalaki détaché, ezalaki taché. En we weten dat Nes vast had. Comme mes enseignements nalingi nakende doucement pour que tu comprendre. Amen. Dat ik jullie eens probeer te Amen. leren, probeer ik rustig aan te gaan. Alors Anes oyo Dus deze Nes ezalaki binani taché. zat vast. Bible eza kolakisa biso ke non ça fait mikolo na mikolo ke moto abanda komata likolo nango te. De Bijbel vertelde dat het heel lang duurde voordat de Je mensen erop pense même gingen. que ça fait un long depuis nani oyo abotamaki mutu moko amatelaki ye te. Ik denk sinds hij was geboren dat Mais er niemand lorsque meer was gaan. bakangaki ye, Maar sinds hij vast had, abandengakanisa bandeko mituna question moko. ik denk dat hij zich één ding afvroeg. Pourquoi nazomona baninga na ngai mosusu Waarom zie ik mijn andere mijn vrienden, bakonzi na bango baza komatela bango hun eigenaars die me ngai klimmen op hun, mokonzi na ngai amatelaka ngai te maar mijn eigenaar die klimt nooit op mij. epui kaka bakangi ngai natikali kaka place wana. Maar sinds ik hier ben vastgebonden blijf ik alleen op deze plek. boyebi nayebi te soki bosi bomati anenani banes En ik weet niet als jullie misschien al op een ezel zijn geweest. ndenge nayebi ke no bato balobaka ke baza teti. Zoals mensen vaak zeggen dat ze heel erg koppig zijn. Amen. ah. Amen. soki aboyi kokende Maar hij niet naar voren wilt gaan. ate obengi ye ndenge nini akokende te. Maar ik zei het hoe je hem naar voren trekt, hij zal niet Même gaan. ata profete nini akoki koya kofere konani kokende na ye te. Maar ik zei het wat voor profeet, hij kan niet tanga na voor bible dat eza hij na gaat. baprofete oyo bakalaki paske aboyaki kokende Lees in de Bijbel mpona zoals makambo dat oyo de amonaki profeten liboso na ye. niet zijn gaan omdat hij niet kan. Alleluia. Amen. Mais ce qui est étonnant na kati ya passage oyo Maar wat hier versteld is, ezali ons ke versteld was staan, lorsque Jésus is dat wanneer Jezus atingi badisciple na ye zijn discipels had gestuurd, ayebisi bango bokende na mboka boye. hij stuurde hen, zij gaan naar dat soki land. tokomi na mboka wana En wanneer in dat land aankomen, bosuwela ngai ya nes moko azali nani attaché neem voor mij die ezel mee die vastgebonden is, detachele e bomemela ngai ye. maak hem los en neem hem hier mee naartoe. etikanga nayebisa yo En laat me je dan vertellen, peut-être nani ntango bamemaki ya nes oyo misschien toen ze deze ezel hadden meegenomen, bible elobi jésus a monté sur la nes. Jezus, de Bijbel Et vertelt dat lorsque Jezus jésus opgeklommen. akotaki na jérusalem En wanneer Jezus in bible Jeruzalem eza aankomt, koloba na biso ke les gens ont commencé à crier. de Bijbel zegt ons dat mensen gingen Il y a schreeuwen. même des autres oyo babanda kotandama nani bilamba na se Er waren zelfs anderen die hun kleren op de mpe grond gingen bamisusu leggen. oyo babanda kopepa bamandalala Er waren anderen die mpona gingen koloba ke non gloire à celui qui vient. om te zeggen, ja, glorie aan degene die Alléluia. aankomt. Amen. C'est-à-dire qu'il a eu une gloire. Dat cette betekent année. dus, hij had een glorie ontvangen. Vous deze savez ezel. pourquoi azalaki na gloire? Weet je waarom hij die Parce glorie que had? lelo tozolobela ye Want vandaag hebben we het over aza hem. même plus célèbre que ngai na yo. Hij is niet zelfs bekend dan jij en otoyebani ik. kaka na bavoisin ya quartier na biso. Ja, wij zijn alleen bekend bij onze lelo buren. ye monde entier baza kolobela ye. Maar hij nu de hele wereld Pourquoi praat over baza hem. kolobela ye? Waarom is dat zo? Parce que il s'est laissé pour que Jésus-Christ amata nsima na ye. Dat is omdat Amen. hij zich heeft laten besturen Et door Jezus lorsque Christus. atikaki Jésus a utilisé ye, En wanneer hij Jezus Christus heeft hem laten et il besturen, a eu la gloire de Dieu. heeft hij de glorie van God Et ontvangen. le but
but de Jésus aujourd'hui, En het doel van Jezus c'est vandaag que is, non, il te date détaché yo bisikozali, is dat hij je losmaakt waar je nu bent. et que akoka ko libérer yo, Dus dat hij je kan mais vrijmaken. pas seulement ko libérer yo, En niet alleen mais vrijmaken, qu'il puisse monter sur toi. maar dat hij jou ook kan beklimmen. Il fasse ce qu'il veut faire avec toi. Dat hij kan doen met jou wat hij Et non zelf ce wil. que les hommes veulent que non toi tu sois, En niet van wat mais mensen que willen dat jij tu bent. sois ce que Dieu veut que qu'il veut que tu sois. Maar dat je bent wat God wil dat jij bent. Amen. Je ne sais pas ce que okandami na nini. Ik weet niet waar je bent vastgebonden. nayebi te eloko nini eza kobloke yo. Ik weet niet wat voor dingen jou Mais blokkeren. Jésus a dit, Maar Jezus heeft gezegd, détache-le, maak hem los. parce que Jésus a besoin de toi. Want Jezus heeft je nodig. Cette année c'était détaché, Dit jaar zat c'est je parce vast. que Jésus azalaki na posa na ye. Dat is omdat Jezus hem nodig had. pas na ville wana ezalaki na banese ebele, Ik weet niet als in die stad mais veel Jésus eens waren. asinteresaki na bango te. Maar Jezus was asinteresaki na oyo parce que azalaki très important. hij had alleen die ene nodig omdat die ene Pour cela belangrijk was. aujourd'hui il t'a envoyé une message. Daarom heb ik vandaag je een boodschap On a gestuurd. envoyé Bisayo que non, je viens pour te détacher. Om te vertellen dat ik je vandaag wil Parce que losmaken. j'ai besoin de toi. Omdat ik je nodig heb. J'ai une travail à faire avec toi. Ik heb een baan, ik heb een werk die ik J'ai moet gaan une doen. gloire à montrer aux gens. Ik heb een glorie die ik moet laten Mais zien aan jou. j'ai besoin de toi. Maar ik heb jou nodig. C'est à toi ma sœur. Het is aan jou mijn C'est zuster. à toi mon frère. Het is aan jou mijn De broeder. te laisser maintenant diriger par Dieu. Om je te laten besturen door God. Parce que si tu laisseras diriger par Dieu, Wanneer je laat besturen door God. on va se servir de toi. God, Jezus zal je dan Halleluja. het werk nemen. Amen. Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. boyebi eloko moko, Weet jullie één ding? toyebi eloko moko ke non Jésus aza na posa na biso. We moeten weten dat Jezus ons nodig heeft. Comme aza na besoin na biso, Omdat hij ons nodig heeft. c'est pour cela Dieu il a envoyé son fils unique pour venir te détacher de là où tu étais. Daarom heeft God zijn enigste zoon Ce gestuurd n'est dat pas hij je pour kon nier losmaken. que Jésus était venu. Het is niet voor niks dat On Jezus a is fait gekomen comme Bisayo Bisikozalaki. om je de weg te halen waar je nu was. Et waar je was. lorsqu'il t'a détaché là où tu es, En wanneer je hebt losgemaakt waar je c'était zat. pour faire quelque chose. Dat is om iets te doen. Et cette chose-là, c'est ça ce qu'il veut que nous tu commences à le faire. En datgene is, dat je, is Vous wat hij savez, wil dat je altijd lorsqu'on blijft doen. dit que Jésus était monté sur la nef, Er wordt gezegd wanneer Jezus op de reis peut-être ging. batebele bakomprenaka te ano wana eza konakisa nini. Veel mensen denken misschien, weten Tanga na misschien waarom yebisayo dat is. que non, j'ai eu comme une révélation que non, c'est comme une Saint-Esprit. Het is als de eza na Heilige Geest. lolenge ya molimo mosantu oyo ezali kokita kati na biso. Het is een soort Heilige Geest die in ons komt. C'est ça la manière où Jésus est entré na kati ya Jérusalem. Dat is de manier hoe je Lorsque le Jezus Saint-Esprit descend dans la vie de quelqu'un, wanneer de Heilige Geest in iemand il y a komt, une gloire. is er geen glorie. Et les gens commencent à parler de lui. En mensen gaan dan Comme praten on over dat parle persoon. maintenant de cette année. Net zoals er wordt Parce gepraat over qu'il y deze a la ezel. gloire de Dieu qui était entrée en lui. Omdat er de glorie Parce van que God le in hem titre was. des rois était sur lui. Omdat de koning Et van de la koning in Bible hem was. dit aux disciples, Jésus a dit aux disciples, En de Bijbel zegt, il vaut mieux que je m'en aille. er wordt gezegd dat Mais ik je het vous beter laisserai pas wegga. seul. Maar ik zal je niet Mais alleen je vous laten. envoyerai une consolateur. Maar ik zal je een Et redder lorsque sturen. lui viendra, Wanneer dat persoon komt. et il vous montrera des choses cachées. En hij zal jullie verstopte Et dingen laten lorsque zien. l'Esprit de Dieu est descendu, En wanneer de Heilige Geest la was Bible opgekomen. dit que non, il y a la gloire de Dieu qui commence à se manifester. De Bijbel zegt dat de glorie van God Toute zich la liet zien. ville a commencé de parler des disciples de Jésus-Christ. De hele stad ging praten over de leerlingen C'est van la Jezus même Christus. chose comme Jésus aussi. Aujourd'hui, nous parlons de cette âme. Dat is hetzelfde als we nu Parce que praten. Dieu a monté sur lui. Dat is omdat God Alléluia. Amen. Et laisse-moi te dire, En laat me je vertellen et lorsque l'Esprit de Dieu descend, dat wanneer de Heilige Geest komt, c'est pour amener l'église de Dieu. dat is om de kerk van God mee Il y te a nemen. une église que Jésus va prendre. Weet jullie, een kerk Parce die God gaat que la Bible nemen. lobi na biso que non, il vaut mieux qu'il n'aille une Gemanaï. De Bijbel zegt, het is beter dat Et ik je wegga. suis allé pour vous préparer une place. En ik ben gegaan om een plek voor jullie Parce voor que te les hommes bereiden. bakendai ko prepara lobi na kozonga pona koya kozwa bino. En hij zei dat ik ga een plek voorbereiden en ik zal terugkomen jullie te Cette halen. église que Jésus viendra pour prendre, En deze kerk die Jezus zal et ça nemen, église oyo ekufwa na kati ya bomoto, het is een kerk die dood is ekufwa na aan, kati ya bonzambe. die is gestorven in het menselijk. oyebi toza na baeglise ebele, We weten, er zijn veel me bato baza gemeentes, na kati ya église bakufa kati ya bonzambe te. maar er zijn mensen die daar zo niet in ngai zijn efanda gestorven. toujours kati na bango.
Het is dat God dit Ce nog n'est pas steeds in cette doet. église que Dieu veut. Het is niet de kerk die God wil. Mais bien aimé, je ne suis pas venu pour te tolobela nani, batu balobela kangai. Mijn geliefden, we zijn niet gekomen dat mensen praten over mij. Na yi pete pour que no, kombo na ngai yebana na mokili. En ik ben ook niet gekomen dat mensen over Non, mij naam je vois weten. na kasi ya ba internet. Wat ik zie in internet. Mutu asali mutu delivrance. Iemand heeft iemand Azwi video te na kasi ya Facebook to na internet. hij pakt de video daarvan en hij zet op internet. Pour que les gens sachent que non, vraiment, Zamba salaka na ye. Zodat mensen kunnen zien dat God Ce zijn weg n'est pas gebruikt. ce temps-là. Die tijd heb ik Bona niet. ba yak intercession, boye bini le kaka intercession. Voor degene die woensdag On n'a komen, pas weer le weten temps wat er d'aller gebeurt. crier ça na télé. We hebben geen Parce tijd que om op tv te gaan notre schreeuwen. but est que nous sommes détachés pour la gloire de Dieu. Ons doel is dat wij terugkomen Et non voor de pour glorie que van les God. gens parlent de nous. En niet dat mensen over ons gaan praten. Alléluia. Amen. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui, En daarom vandaag Dieu veut venir pour prendre son église. wil het God komen zodat hij zijn kerk Mais kan cette nemen. église que Jésus a yekozwa, Maar deze kerk die eza is une gekomen église oyo ekufa na kati ya bungai, is een kerk die is gestorven in mais het oyo menselijke, ezali kovivre pour Christ. maar die leeft voor Amen. Christus. C'est-à-dire tu es mort Dat betekent dus je bent dood avec Christ met Christus et tu es ressuscité avec Christ en je bent opgestaan met et Christus. tu vis maintenant uniquement que pour Christ. En je leeft hier Amen. alleen maar voor Il n'y a Christus. rien qui peut venir Er is niks wat zal pour komen nous tourmenter vinangai. om mijn leven te verpesten. Alléluia. Amen. C'est une église qui fait la volonté de Dieu. Dat is een kerk die doet, die de Nous zin ne van sommes God pas doet. là pour faire notre volonté, We zijn niet hier om onze eigen mais zin nous te sommes là volmaken, pour faire la volonté de Dieu. maar we zijn hier om Amen. de zin van God te Et puis le volmaken. lobby, celui qui fait la volonté de Dieu est à Dieu. Wat de Bijbel zegt, degene die C'est-à-dire, wat il God faut wil, faire die le is in God. contraire de la volonté de Dieu. Dat betekent dus degene die tegenovergesteld Avec is un van God, santé. die is niet van God. C'est pour cela que nous sommes une église qui est appelée de faire la volonté de Dieu. Daarom Amen. zijn we een kerk die Nalingi na ye doet wat beso God wil. moko. Ik wil één persoon Toi qui vertellen. jusqu'à là yo salaka volonté na yo moko. Als tot vandaag jij nog steeds je eigen zin Donc doet, na ye beso yo ke sali banda ya Yesu. laat me dan vertellen dat je Amen. buiten van C'est ça Jezus ye bent. biyote. Jezus kent je niet, Parce que ya zana besoin ya ba oyo basalaka volonté na ye. want hij heeft mensen nodig die doen Oyo wat hij bazako wil, vivre pour na ye. die leven voor hem. Amen. Alléluia. Amen. Et c'est pour cela alobi na biso En daarom vertelt hij ons et que non, il viendra pour prendre son église. dat hij zal komen om zijn kerk te nemen. Et lorsqu'il viendra pour prendre son église, En wanneer hij dat doet, il va choisir ba oyo ya ye. gaat hij zijn eigen mensen Voyez kiezen. bien bien aimé. Weet jullie mijn geliefden? Première bit nzamba créa biso na mokili. Het eerste doel dat God Batebele ons heeft bakanisaka gecreëerd in de eza wereld. kotambola na mituka minene. Mensen denken dat wij moeten gaan rijden in Bamisusu grote bakanisaka auto's. kosomba bandaku. Mensen denken dat we grote auto's en Bamisusu grote huizen moeten bakanisaka kopen. kozwa libala. Andere mensen denken een huwelijk. Mais laisse-moi te dire que première bit oyo nzamba asala binani adeliaki biso. Maar laat me vertellen, het eerste doel Pour was, annoncer la parole de Dieu. is dat we Amen. kunnen spreken over zijn C'est pour woord. cela Bible elobi na biso. En daarom zegt de Bijbel, Cherchez d'abord le royaume des cieux. zoek eerst naar het koninkrijk van Et God. tout le reste vous sera donné par-dessus tout. En de Amen. rest zal je worden gegeven. Nous ne sommes pas là pour chercher d'abord des matériels. We zijn niet hier zo om eerst naar Nous materialen te sommes là zoeken. pour chercher d'abord le royaume de Dieu. Maar we zijn hier eerst om naar het koninkrijk Quel van est God te le zoeken. royaume de Dieu? Wat is het koninkrijk van Le God? royaume de Dieu, c'est faire la volonté de Dieu. Het koninkrijk van God is Et het c'est is van God te amener les volmaken. âmes perdues à Dieu. En de zielen, Amen. verloren C'est zielen te pour brengen naar aller God. à ceux qui ont besoin de Jésus Dat is om de mensen die et God nodig de hebben. l'annoncer le Jésus-Christ que toi tu connais En de Jezus Christus die jij et kent. les amener dans l'église de Dieu. En hem mee te nemen naar de kerk van Vous God. savez, lorsque tu as la volonté en Zambé, Weet jullie wanneer we de zin van God volmaken? Zambé nous donnera toutes choses. Dan zal God ons alles Vous geven. dit, batebele balobaka parfois, Jullie weten, veel mensen zeggen soms eke nongai makambo nzambe alaka ngai eza kosalema te. dat ja, de dingen die God mij heeft laten zien, Mais die vous worden savez, ook niet uit. lorsque on dit chercher d'abord le royaume des cieux, Maar wanneer wordt gezegd, zoek eens naar het koninkrijk van God. il sait qu'en cherchant le royaume, Dat is omdat wanneer je zoekt naar het il y a koninkrijk des van God, choses qui vont venir derrière. dat er Amen. dingen zijn die er achteraan komen. Alléluia. Amen. Et toutes choses te sera donné par-dessus. En alle dingen zullen dan Tu n'as achteraan pas worden besoin de gegeven. suivre ces choses. Je hebt niet nodig om die dingen Il te y a volgen. une but de se suivre à Jésus-Christ. Je hebt maar één doel en dat is dat Jezus Lorsque Christus tu te volgen. suis Jésus, Wanneer
wanneer je Jezus volgt. Et toutes choses commencent maintenant à te suivre derrière. En alle dingen zullen vanzelf je ogen Parce volgen. qu'il connaît la voix de celui que toi tu es en train de suivre. Want ze kennen de stem van C'est degene pour die jij cela que volgt. celui-même il dit, Daarom zegt Jezus zelf, mes brebis connaissent ma voix, Maar- et il entend ma voix, il me suit. mijn schapen kennen mijn stem en ze volgen mijn stem. Alléluia. Amen. Nayebite soki oyokaka mongongo ya nani. Ik weet niet welke stem jij Parce hoort. que celui qui écoute la voix de Dieu, Want degene die de stem van God luistert, alandaka mongongo oyo ayoki. hij volgt de stem die hij Soki hoort. yo olandaka mutu, Als jij een persoon c'est la volgt, voix que tu oyokaki, dan is de stem die jij hebt gehoord, eza ya mutu wana. is dan van dat C'est pour persoon. cela il faut suivre ye. Daarom moet je Pour Jezus soki volgen. mama Godé par exemple abengi nga, Dus als mama God in mijn groep Pasteur bijvoorbeeld, John, Pastor John, nayoki mongongo ya mama Godé, ik hoor haar stem. nakoki koloba te oui papa Blaise. Ik kan niet zeggen ja, Je papa vais dire Bless. oui maman Godé. Ik zal zeggen ja, mama Godin. Parce que la voix là qui m'a appelé, c'est la voix de Maman Want de Godé. stem die mij heeft geroepen is die van C'est la mama Godin. même chose, mes brebis entendent ma voix. Dat is hetzelfde wanneer mijn schapen mijn stem horen. En ze volgen C'est-à-dire mij. que non pour que toyeba mutu yo landaka, Dat betekent dus voordat je weet die mensen die je volgt, tolo lenge moko malamu toyeba mbongo yo yoka, of de stem die jij hebt faut gehoord, tomona nani yo landaka. moeten we eerst weten wie jij volgt. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors yango wana tango mbongo yo zolanda, Dus daarom wanneer de stem okokoma die na jij mama luistert, moko lobi oui. kom op een moment en Kona zeg mutu ja. moko alobaki na ngai, o papa kasi nzambe alobaki na biso ke akopesa biso biloko tu. En zei ja, iemand heeft mij gezegd ja, als we God volgen dat hij ons alles zal geven. Oui, Ik zei ja, c'est une promesse. dat is een belofte. Mais pour que cette promesse s'accomplisse, Maar voordat die belofte uitkomt, il y a une condition. is er één, Et cette condition, c'est que l'on cherchait d'abord en datgene is dat je eerst moet le gaan royaume zoeken de Dieu. naar het koninkrijk C'est van quand God. tu es dans le royaume de Dieu Het is wanneer je in het koninkrijk van et God que le bent reste, il peut s'améliorer. en dat alles, de rest al dan Alléluia. aan je worden gegeven. C'est quand tu fais la promenade, la gloire de Dieu, Het is wanneer je et de que glorie van God Nzambe volgt, azali se manifester na kati na bomoi na yo, dan zal God zich laten zien in jouw leven. pamba te azali na besoin ya keno asala oyo ezali posa ya motema na yo. Dat is omdat hij wil doen, dat geeft Lorsque wat jij tu wil. cherches le royaume de Dieu, Wanneer je zoekt naar het koninkrijk van God, Dieu se manifeste. God laat zich dan Et zien. lorsque Dieu se manifeste, En wanneer God zich laat zien, bandako ekopesamela yo, huizen zullen worden gegeven, mabala ekopesamela yo, een huwelijk wordt gegeven, mbongo ekokoma muyumbu na yo, geld zal voor je zal parce werken que tu worden. es dans la volonté de Dieu. Dat is omdat je het zin van God wil maken. Alléluia. Amen. tongoli na kati ya mokanda ya Mark. We openen het hoofdstuk van Mark. nalingi naloba eloko moko. Ik wil één ding vertellen. tofungoli Mark chapitre 16 verset 14. We openen Marcus 16, 14 à 17. vers 14. Marc chapitre Marcus 16, 16 verset 14 à 17. van 14 tot en met 17. Si tu as trouvé, tu peux lire en néerlandais en attendant que nos papa les a trouvé. Ik lees in de naam van Jezus. Amen. Amen. Op een zeker moment zaten alle 11 leerlingen samen te eten. Ineens was Jezus bij hen. Hij verweet hun dat zij zo ongelovig waren geweest en dat zij de mensen die hem weer levend hadden gezien niet hadden geloofd. Trek de wereld in, zei hij tegen hen, en vertel aan de hele schepping het goede nieuws over mij. Wie het geloven en gedoopt worden, zullen gered worden. Maar wie het niet geloven, zullen worden gestraft. De mensen die het geloven, zullen hieraan te herkennen zijn. Zij zullen in mijn naam boze geesten verjagen. Zij zullen in nieuwe talen spreken. Amen. Amen. Jusqu'à 17. Papa totangi na français. Je lis au nom de Jésus. Amen, amen. Enfin, il apparut aux 11 pendant qu'ils étaient à table. Il leur reprocha leur incrédulité et la dureté de leur cœur, parce qu'ils n'avaient pas cru ce qu'ils avaient vu ressusciter. Puis il leur dit, Oui. allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira, il sera baptisé, sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront à des langues nouvelles. Amen. Amen. Et continue 18, Isa aussi très bien pour que tu comprennes en gros. Ils seront, Et ils saisiront des serpents et ils boivront des
breuvage mortel et rien ne leur fera point le mal. Et ils imposeront les mains sur les malades et les malades seront guéris. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Awa mutu moko akoyebisa ngai me eloko nini ya special oyebi nani passage oyo elobi kasi. Hier zal misschien mensen bij afvragen, Tout ja, ce que la wat voor Bible speciaal dit staat est hier? spécial pour nous. Alles wat de Bijbel ons vertelt is Parce speciaal que c'est voor la ons. parole de Dieu. Dat is omdat het de boodschap van God Dans is. passage oyo toza komona trois choses très importantes. In dit stukje zien we 3 belangrijke Oyo dingen Nzambe ayebinani Jésus ayebisi badisciple na ye. die Jezus zijn leerlingen heeft verteld. Mais avant na ayebisa bango eloko oyo, Maar voordat hij dit heeft aza verteld, d'abord nanu koyebisa nanu bango mpona incrédulité na bango. hij zegt eerst, praat eerst over hun ongelovigheid. Majorité ya bato baza incrédule, ce sont des chrétiens. Mensen die vaak ongelovig Oyo zijn, zijn Nzambe christenen. asalela bango makambo ya minene, Waarvan God hun grote dingen mais heeft mpona gedaan. kaka likambo moko ya moke Nzambe asali te. Maar voor iets kleins wat Ou God bien heeft parce que gedaan. eumeli, Of omdat het een lang duurt, abosani tous les bienfaits que Dieu a fait dans sa vie. heeft hij alle goede dingen laten C'était vallen comme wat les God heeft laten doen. disciples. Dat zijn net als de Les leerlingen. disciples étaient avec Jésus. De discipels waren met Ils ont Jezus. vu que non, Jésus abalulaki mapa, Ze zagen, de discipels zagen Maar je hoe komt Jezus met die brood had vijf. gemaakt, water wijn werd, atambolaki likolo ya mai. hij over de zee heeft gelopen. Et il y a même des malades qui étaient guéris, Er waren zelfs zieken des genezen. aveugles oyo bamonaki, Er waren blinden die begonnen te babwate zien. batambula. Er waren Mais gehandicapten eux, die begonnen te lopen. ils ont vu toutes ces choses. En hun zagen al die Mais dingen. lorsque Jésus akufaki, Maar wanneer Jezus het cet homme overleed, qui nous a donné la promesse, dat persoon die hun que de le belofte heeft Fils de gegeven, l'homme akokufa, dat de mais man zou troisième overlijden. jour akolamuka, Maar de derde dag zei hij et opstaan. akokende kofanda na loboko ya papa. En hij zal naast zijn vader Les gaan disciples zitten. avaient complètement oublié. Al die dingen hadden de leerlingen Lorsque vergeten. Jésus akufi, Wanneer Jezus dood was, bango balobi apona biso esili. hun dachten, ja, voor ons is het afgelopen. C'est la même chose pe que non na biso pe bakretien. Dat is hetzelfde met ons Lorsque christenen. Dieu fait des choses, Wanneer God dingen doet, o aza mwana ya Nzambe alingaka nga. ja, hij is Parce que hij is- azokokisa makambo to oyo nalobaki. wat hij doet alles wat hij Mais doet. jour oyo akolobaki maintenant, Maar de dag dat er wordt gezegd, ja, nakosala doe, lisusu te kino yo kosala oyo nga nasengaki osala. zal ik niet doen totdat jij doet wat ik jou had Nzambe yango afgevraagd. asalaka lisusu te. Ja, deze God, hij doet niks meer. Nzambe yango ayebi biso te. Deze God, hij kent ons niet meer. Oh mes bien-aimés, Oh, mijn geliefde, mais qu'est-ce qui se passe dans cette passage? wat gebeurt er in dit stukje? Bible elobi na biso verset 16. De Bijbel vertelt ons in Elobi, vers 16. celui qui croira à qui sera baptisé Baptisé. sera quoi? Sauvé. Sauvé. Er wordt gezegd, wie het geloven en gedoopt wordt, Mais zullen comment worden. quelqu'un peut croire Maar hoe kunnen pour mensen gered être worden? baptisé pour qu'il soit sauvé? Maar hoe kunnen ze dan gedoopt worden zodat ze gered worden? Trois questions, na une réponse. Drie vragen, maar één antwoord. Amen. Pourquoi? Waarom? Bon, nakokoloba boy. Ik kan het ook Comment zo zeggen. quelqu'un Hoe kan iemand croira geloven pour être baptisé zodat hij gedoopt wordt pour être azala sauvé? en zodat hij gered kan worden? Comment? Hoe? Alléluia. Alobi na badisciple. En hij zegt tegen zijn discipels Et que non, mais question eza mpona nga na yo. dat de Il faut vraag is voor jou en comprendre ce que mij. nous lisons dans la Bible. We moeten begrijpen wat wij lezen in de Comment Bijbel. quelqu'un peut croire Hoe kan iemand pour geloven être même baptisé pour qu'il soit sauvé? zodat hij gedoopt wordt om gered te worden? C'est ça ce qu'il dit na première nani na passage likolo. Dat is wat hij zegt. Alobi maintenant na 16, na 15 pardon. Hij zegt ook in 15, Allez partout dans le monde, trek de wereld in, prêche la bonne nouvelle vertel over de hele à schepping. tous les. À toute Hij zegt, vertel création. de hele schepping het goede nieuws. Alléluia. Amen. Comment quelqu'un peut croire pour être baptisé et être sauvé? Hoe kan iemand geloven om Il gedoopt te worden zodat hij kan aller redden? et prêcher la parole de Dieu. Hij moet gaan en praten over de boodschap van God. C'est lorsqu'on part Dat is wanneer wij praten et que nous prêchons la parole de Dieu en dat wij preken over et de que boodschap van God, quelqu'un va être sauvé. dat iemand gered kan Il worden. croit à cette parole. Hij gelooft in die Il prend boodschap. le baptême. Hij wordt gedoopt Là, il est sauvé. en dan wordt hij gered. Combien des âmes entre yo na ngai Hoeveel zielen tussen jij en oyo ik tobungisi ti lelo baza sauvé te? die wij hebben kwijtgeraakt die tot deze dag nog steeds niet gered zijn. Ze zijn nog steeds niet Baptême gedoopt. oyo ezalaka important eza oyo ozwa.
De doping die belangrijk is, die jij hebt ontvangen. Als kind die gedoopt is. Allié est allié. Het is ligt aan Parce que hem. makambo ya Nzambe wana alingaka yango te. Wat dingen van God, daar Mais houdt hij Bible niet van. dit que je vous ai donné une loi. De Bijbel zegt dat wij één Malgré regel vous hebben êtes gekregen. incrédule. Als wij jullie niet Malgré vous ongeloven. n'avez pas cru Al hebben jullie niet geloofd. que non a ressuscité. Dat ik zou opstaan. Maintenant, sachez une seule chose. Maar je moet één ding weten. Allez. Ga. Amen. Amen. Maintenant, sikoyo nalingi nakotisa bino sikoyo na comparaison. Maar nu wil ik jullie brengen in een Lorsque onderscheiding. Jésus azalaki na besoin ya âme, Wanneer Jezus nodig had. Qu'est-ce Jezus qui s'est nodig passé? had. Wat gebeurde er? azalaki nini? Wat deed hij? Faut parler. Les Je enseignements. moest praten. Atindaki des disciples. Asali nini? Atindaki des Oh, disciples. je croyais que non, il a commencé à dire yenda babakoro bobo soko. Ik dacht dat hij begon te bidden. Arrête maintenant au nom de Jésus. Ezel komt nu voor mij in de naam van Jezus. Est-ce que azalaki capable te? Was hij Il niet était daar? capable. Mais pourquoi atindaki sikoyo ba disciple? Maar waarom heeft hij zijn leerlingen gestuurd? Alléluia. Amen. C'est ça ce qui m'amène maintenant à mon première chose parmi les trois choses. Dat is datgene wat mij brengt bij Tu het veux eerste. être béni. Je wilt gezegend zijn. Tu veux voir la gloire de Dieu dans ta vie. Je wilt de glorie van God hebben in je Pour leven. que toutes ces choses puissent t'accompagner. Voordat al die dingen je kunnen Parce que il meebrengen. faut comprendre, hein. Omdat jullie dit Jésus a begrijpen. dit, voici les miracles qui accompagneront après à aller. Jezus zei niet, hier zijn de wonderen die jullie zullen meebrengen. Alléluia. Contempleren. Nalingi te comprendre très bien. Ik wil dat we goed Jésus begrijpen. a bandité. Jezus begon niet. Botala miracle ko accompagner ba oyo ba konjimelanga. Hier zijn de wonderen die zullen Après, meekomen le met degenen die mij geloven. Alobi d'abord. Hij zei eerst. Ah. Hij zei eerst ga. Alléluia. Amen. Première chose. Het eerste. Pour que nous soyons bénis, Zodat wij gezegend zijn. il faut aller. We moeten eerst gaan. Soki tokeyi te. Als wij niet gaan. Moyen bénédiction landa biso. Ezate. Is er ook geen manier dat de zegen C'est ça alobi volgt. d'abord na disciple. God zei, Jezus zal dit Naza aan na de besoin ya disciples. amen nene ane wana. Ik heb eerst die ezel nodig. Nalingi na mata likolo ya ane Ik wana. wil op die ezel komen. Maintenant il manque quelque chose. Maar ontbreekt één Ane ding. wana il faut enunga place aza. De ezel moet weg gaan komen Ayo place van waar hij na is. aza. Dat hij komt waar ik nu ben. Sikoyo qu'est-ce qu'il faut qu'il nasala? Dus wat moet ik doen? Il nous faut bokili. Jullie moeten gaan. Atingi bango alobini. Hij stuurde ons, hij zei. Allez faire tout le monde. Hij zei, maak van On iedereen. a lobby, allez faire quoi? Daar Allez zei hij, détacher cet angle-là. daar zei hij, die maakt Parce iedereen que los. le but que Dieu nous a créé, Want het doel is dat God ce ons n'est heeft pas de gecreëerd. rester toujours à l'église. Het is niet om altijd in de kerk Et te donc, blijven. Wat ik jullie wil vertellen is, het doel dat God je heeft gecreëerd, toujours quand tu marches en église, is niet altijd om elke zondag hier te komen. Het doel dat God je heeft gemaakt, aller chercher is om te d'abord. gaan zoeken. Lorsque tu pars, Wanneer je gaat, dimanche tu viens, zondag kom je. et c'est là où il dit En maintenant, wanneer komt het dan et voor que zegt nous hij, voici maintenant le miracle qui accompagne. nu zijn de wonderen die je zullen Il faut accompagner mee. seulement bao bakokende. Ze zullen alleen maar Oyo degenen die afande zullen gaan. miracle moyelanda yezate. Degene die zitten, Amen. de Alors mais wonderen voici zullen le niet miracle accompagnen. qui montre nani qui non qui accompagneront pas. Au contraire d'accompagnement c'est quoi? Qui resteront avec ceux qui restent. Hij zegt niet, ja, hier zijn de wonderen die blijven met degenen die hier blijven. Mais alors mais voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié. Maar hij zegt, hier zijn de wonderen met degenen die zullen geloven. Parole de Dieu. Bao bakokroire na parole le Jésus alobaki. Degenen die zullen geloven in wat D'une autre God manière, wat na Jezus muna heeft yebiso gezegd. yoboye. Op een andere manier zal ik Jésus het zo voulait dire stellen. à disciples. Jezus wil zeggen Ja, tegen de de disciples, miracle. er zijn wonderen. Bokoki ko prier mpona bamaladi babikisami. Jullie kunnen bidden voor zieken en zullen Okoki genezen zijn. kosenga eloko na ntongo na poko esalemi. Je zal iets vragen in de Mais ochtend, in de pour avond que komt ces het uit. choses-là esalema, Maar voordat dat geen il y a uitkomt, une condition. is er één ding dat je Il moet faut doen. quitter là où tu Je es. moet weggaan van waar je nu bent. Allez d'abord chercher En ceux eerst qui gaan sont là-bas au fond. zoeken. Eerst zoeken naar Amène ces gens-là. wanneer jij komt met die Maintenant, mensen. kokende kote ya. Op de manier wanneer je gaat Voici le spreken, miracle qui va t'accompagner. dan zullen de mirakels jou Tu achtervolgen. as cru à ma parole. Want je hebt geloofd in mijn woorden. Tu es parti maintenant pour prêcher cette parole. En je bent nu gegaan om mijn Et preek, voici om mijn boodschap maintenant te ce que spreken. je dois faire avec toi. En hier is datgene wat ik met jou zal Avec doen. nous, tu chasseras les démons. In mijn naam zal je alle Tu demonen vas wegsturen. chasser les démons. We zijn altijd, Mais ik ben c'est altijd pas zo snel derrière, il y a mogelijk. côté la parole de Dieu. We zijn altijd zo snel mogelijk de demonen wegjagen, maar we zijn altijd het laatste die God willen preken.
oza na besoin ya connaissance te. Je hebt geen kennis nodig. Ne te précipite pas ya kochasser badémon. Je moet niet altijd stoppen alleen bij wegjagen van demonen. Chercher d'abord des âmes perdues de Het Dieu. eerste is, je moet eerst zoeken naar kwijtgeraakte La vision et la joie qui me bien aimé Dieu plaire. In het visioen die ik heb ontvangen, Dieu God plaire helpt. ankona nya koloba ke no komanda na pesa bino isika et personne ne bouge. God helpt wat hij zegt. Ja, hoe kan ik jullie plek geven en niemand beweegt? Aya kosala musala, wachten. il nous a donné déjà une promesse. Wij wachten dat God omlaag komt en dat hij gaat werken terwijl hij ons Il y a al même belofte heeft des gens gegeven. qui se disent ma promesse ensemble kokisama te. Er zijn mensen die zelf zeggen, ja, de belofte van God komt helemaal niet uit. C'est la kaba prophétie. Als jij wacht op die belofte, C'est ça qu'on a la deuxième prophétie. Jezus zal Il y a niet komen met de tweede que belofte. non, Nani, lorsque j'ai dit tout est accompli, j'avais oublié quelque chose. Hij zal niet zeggen, ja, wanneer ik had gezegd, alles is Dans le uitgekomen. tout est accompli, il a tout dit. Wanneer hij zegt, ja, alles is uitgekomen, Alors, alles is volbracht. tout est accompli. Hij zegt, alles is volbracht. Libala na yo Jouw huwelijk est accompli. is volbracht. Mariage na yo est accompli. Jouw bruiloft is Santé volbracht. na yo est accompli. Jouw gezondheid is volbracht. Élévation na yo est accompli. Jouw elevatie Non seulement is volbracht. na tout. Wij bevinden ons in alles. Hij zei niet een klein stukje. Hij zei alles. Mais il y a une seule condition. Maar er is één ding. Que Dieu veut. Wat God wil. Comme il dit dans le livre de l'Apocalypse. Zoals hij zegt in het hoofdstuk van Ah, Apocalypse. maintenant j'ai commencé à comprendre ce que Jean disait. Ja, vanaf nu heb ik begrepen wat mensen zeggen. Dat ik heb Il y a gehuild. comme que mon côté. Dat ik zie dat niet eens één Il persoon d'ouvrir même les livres. die niet eens de Bijbel kon On a corrompre à openen. cette son. Qui est-il? Wie kan het wel? Ni même dans l'église. Niet eens in de kerk. Nous voulons venir toujours dimanche nous-mêmes. Wij willen altijd zondag zelf Il y komen. a même les invitations que j'avais fait pour évangéliser. Er zijn zelfs uitnodigingen die ik heb gemaakt. Personne n'est là pour évangéliser. Niemand is hier zo om Ik neem zelf die uitnodiging en geef aan andere soorten mensen. L'église grandit. Maar wij wachten dat onze kerk groter wordt. Maar de Bijbel zegt, maak voor iedereen. Waar ga jij naartoe? Ale na yesa kokitenda kokoye église. Jouw bestemming is Retour na yesa kokite église kosonganda. Jouw terugreis is leven van kerk naar huis. Pas que non dans le chemin là que les miracles vont accomplir. Je moet niet denken Pour que les miracles puissent s'accomplir. Voordat er mirakels uitkomen. Aller là où Dieu t'a envoyé. Moet je eerst gaan naar God heeft gestuurd. Vous croyez que non, Dieu nous a mis dans cette ville-là pour rien? Denken dat God ons in deze stad heeft gezet voor niks? Non, Dieu ne fait pas les choses par hasard. Nee, God doet niet dingen zomaar. Dans le vocabulaire de Dieu, il n'y a pas le mot par hasard. De Bijbel zegt dat in het woordenboek van God dat er geen zomaar is. God weet al wat hij pas voor voorbereid. Voordat het uitkwam, wij wisten hij zelf al. En wanneer hij zei tegen zijn discipels, je bent bang voor slangen omdat het nog niet best gaat. Je bent bang om vergiftigd te worden omdat je nog niet bent gegaan. Wij proberen te vergiftigd te worden, maar we doen het. Maar dat is omdat God zal je nu beginnen en zal je dan op een andere manier wou Jezus zeggen, als jullie gaan, op de weg die jullie zullen gaan, dat is van zegen is. C'est la bénédiction. Quoi l'église, c'est bien. De weg van zegen is. Naar de kerk Et dimanche à l'église, nous venons pour célébrer des bienfaits à Salela Kibiso toute la semaine. Van zondag in de kerk komen wij hem celebreren. We komen niet hier zo om te vertellen aan elkaar dat God van elkaar houdt. Weet, ik zat laatst een Canadese te volgen. Il y a quelque chose qui est tonangai na makambu ya ba chrétien. Hij zei er is één ding dat er zorgt voor dat ik versteld word. Ce sont des chrétiens. Als we kijken naar mensen die ongelovig zijn, dan zijn christenen. Hij zei ik werd uitgenodigd bij een kerk. Die pastoor zei ja, God heeft hem laten zien dat hij daar moet gaan preken. Hij zat te wachten dat ze wachten op een week van glorie. Aïe, appelle si thème ya message na ye, vous me d'écoute. Wow. Alléluia. Amen. Boyo kiango. Heb je het gehoord? Nalinga le lingi koloba.
boza kosala ngai nkele. Ik wacht voor jullie. Halleluja. Amen. Yoka thema ya message. Abandi mbala moko alobi hè. Dat is de boodschap van zijn thema. Hij begint gelijk, hij zegt. Bofondaka na banda kwa kitoko. Hij zegt, jullie zitten in mooie huizen. Boliaka bino kwa kitoko. Jullie eten goed. Bolingi kotambola na mituka malonga. Jullie willen rijden in mooie auto's. Bolia kopanda na église bakiti confortable. Jullie willen in de kerk zitten met mutala na ngai nzambe. Parce qu'il y a des gens qui oyo bazali koluka parole de Dieu dehors. Want er zijn mensen die zoeken naar de boodschap van God buiten. Boza kodekuti nzambe. God wacht van jullie. Parce que bita tindela kibiso toza kusala ngote. Wat het doel dat God ons heeft gestuurd. C'est la même chose pena koloba lelo biso pe toza kodekuti nzambe. Dat is hetzelfde wat we nu zeggen. Ja, wij zelf. God wacht ook van ons. Parce que il nous a dit allez. God is ook niet blij met ons dat hij ons heeft envoyé. C'est une question. Het was een vraag. Nakotinda nani? Hij zal wie zou ik sturen? Nakotinda nani? Wie zou ik sturen? Samba zakotuna nani oya sapre natinda ye. God vraagt zich eigenlijk af. Wie is het nou worden? Zoals ik had gezegd bij de leerlingen. Si ce n'est pas les disciples te nana yo tulinga to yeba Yesu. Want als het de disciples niet waren, zouden jij en ik niet kennen. Oh. Je sens que nous ils ont blessé batna mutem. Alléluia. Amen. Je suis ton materia bénédiction. We hebben al gepraat over de en nu moeten we even ons grenzen laten werken. Notre changer notre manière de voir les choses de Dieu. Wat God wil dat wij andere, dat de dingen van God anders zien. Notre comportement vis-à-vis à païen. God wacht van ons dat wij doen. Cette pasteur a eu quoi ajouter le comme très important. En deze pasteur voegde nog iets heel belangrijks bij toe. Om te laten begrijpen dat christenen niet opletten. Hij is naar een andere kerk gegaan. Hij heeft diezelfde boodschap 4 zondagen achter elkaar. Niemand daar zou begrepen dat de boodschap... Hetzelfde dezelfde voorbeelden. Niemand had het begrepen. Als het alleen de titel verandert, hij praat over hetzelfde. De titel is alleen veranderd, maar niemand herkent het. Dezelfde pastoor in de kerk. Om te laten zien hoe erg God van ons wacht. La Bible dit, de Bijbel zegt, voici les miracles qui accompagneront. Hier is de wonderen die ons dans les miracles il y a aller d'abord. In de mirakel is er moet eerst gaan. Weet u welke mirakel wordt gezegd wat er moet doen? Hij gaat. Dat betekent dus als jij niet gaat, zal datgene jou ook niet volgen. Misschien het is jou voorbij gaan. Er zijn mensen die nog niet zijn gegaan, maar de mirakel is ons voorbij gekomen. Wat er wordt gezegd, hier is de mirakel die jou zal volgen. De mirakel gaat mee. Als jij niet gaat, zal hij ook gaan. Hij wacht totdat jij gaat. 10 jaar, 20 jaar, 30 jaar. Ja, wij sinds wij aan het waren. En dit is alsof God niet naar luistert naar onze gebeden. Je hebt niet eens 1 stap gezet. Halleluja. Amen. En het tweede is, de tijd gaat voorbij. Jezus. Het tweede is, hij voegt toe, hij zegt, ga. Et deuxième chose, il faut faire quoi? En tweede is wat we moeten doen. Prêcher la bonne nouvelle. Preek over het goede nieuws. Het gaan is niet het einde. Parce que Mama Nicola Kokolo bananga imbo. Want Mama Nicola kan tegen mij zeggen, chérie na ken na Turkije. Ja schat, ik ga naar Turkije. Akeit. Ze gaat. Akomi na Turkije. Ze komt in Turkije. Et pour hotel la fanji. Sinds in een hotel zit ze daar. Halleluja. Eske biloko ya kende ko sumbe ko huta magaze ya kulanda ye? Ja, zijn die dingen die ze heeft gekocht zullen haar dan meevallen. Maar ze is gaan. Ah, c'est-à-dire que non, vous allez. Dat betekent dus jullie zullen gaan. Maar je zult niet eindigen alleen bij gaan. Maar wanneer jullie gaan, vertel dan over het woord van God.
spreken het woord van God aan alle nalingi scheppingen. nayebisa bino bochoisir ka bacongolais na bacongolaise Ik wil jullie vertellen, we moeten niet alleen Congolees bochoisir ka uitkiezen. bangolais na bangolaise Niet alleen maar Angolees uitkiezen. nous n'avons pas besoin seulement des francophones ici We hebben niet alleen francofonen mais nodig. nous avons besoin de toute la nation. Maar we hebben iedereen nodig. Hij C'est zegt le alle Finlandais, scheppingen. le Turc, les Banjibu, tout. Ja, preek tot Marokkanen, Turken, iedereen. Alléluia. Amen. Alobi toute la nation. Hij zei iedereen, alle Kaka scheppingen. mikolo na bino te. Niet alleen bij school. Okomana sololaka na bangolais bien akokete ya bangolais ya quartier na biso. Ja, Angolezen, ik praat goed met hun, dus ik ga over. Me bavoisin na yo bayebi nzambe te. Maar jouw buren, die kennen God ook niet. Bato osalaka na bango bayebi De nzambe te. mensen waarmee je werkt, die kennen God ook Quand niet. peut-tu annoncer la parole de Dieu? Waar kan, overal kan je C'est echt ça spreken le over het woord van but God. de notre message nzambe apesi biso. Dat is het boodschap van Pourquoi God. dois-tu annoncer l'évangile? Waarom moet je het boodschap van God? Tu vas annoncer l'évangile parce que dans l'évangile il y a tout. Je moet het boodschap van God preken. Dat is omdat Amen. alles Deuxième goed is. chose, alobi prêcher la bonne nouvelle. Het tweede is praten over het goede Et nieuws. soki nazwi maintenant tofungoli na mokanda ya Jérémie Als we nu pakken, we openen het Bijbelstuk op hoofdstuk van Jeremia. tozozwa révélation lelo enseignement eza mateya te tosatendre déjà na baverset Moet alvast. mais nazokatakala te po RSI pusanyi nawemeli vraiment Ik zal zo eindigen. une heure déjà mais mateya Bijna nanga uur. pe esili te Maar mijn boodschap is ook nog niet klaar. alléluia Jérémie chapitre 1 verset 10 Jeremia hoofdstuk 1 van 10 tot en met 11. bible elobi nini Jérémie eza na ancien testament Jeremia is het. soki oleki psaume Als je pays psalm, oleki proverbe dan ga je proverb voorbij. oleki cantique Jeremia premier verset 10 chéri 1 vers 10. soki otrouve otangi Ik lees de naam van Jezus 10 à 11 van 10 tot en met 11. Vandaag begint uw werk. Het waarschuwen van de volken en koninkrijken van deze wereld. In overeenstemming met mijn woorden die u doorgeeft. Zal ik sommigen omverwerpen en verwoesten. In hun plaats zal ik anderen opbouwen en goed voor zorgen. Zodat zij groot en machtig worden. Toen zei de Heere tegen mij. Jeremia, wat ziet u daar? Ik antwoordde, ik zie een tak van amandelboom. amen Amen. tanga papa alléluia Amen. Amen. totangi na kombo na yesu masiye parole de Dieu eza bien Regarde, tout soki tozocomprendre yango je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. La parole de l'Éternel me fit adresser en ce mot. oui Que vois-tu, Jérémie? Je répondis, je vois une branche d'amandier. alléluia Amen. alléluia Amen. bible elobi na biso De Bijbel zegt ons. nalingi faire comprendre biso quelque chose Ik wil jullie één ding laten begrijpen. soki otangi passage oyo totangi Als jullie dit stukje lezen die we net hebben gelezen. okompare yango na mokanda na Marc Je, qu'est-ce que vous trouvez na kati kuna wat zien jullie daar zo in? amen Amen. botrouve nini Wat zien jullie? c'est le même passage identique Het is hetzelfde. alobi Bijna hetzelfde. allez faire tout le monde les disciples Hij zei, maak van iedereen il a fait les leerlingen. disciples une promesse Hij heeft de discipels een et les mêmes belofte gemaakt. promesses il a fait aussi à Jérémie En dezelfde belofte heeft hij aan Jeremia ook gemaakt. je t'ai appelé Jeremia, ik heb je geroepen. il dit je t'ai établi aujourd'hui Hij zei, ik heb je uitgekozen vandaag sur les nations op de koninkrijken van allez deze faire wereld. toutes les nations mais mes disciples Maak van deze wereld d'une mijn autre leerlingen. manière je t'ai établi sur cette nation Dat betekent dus, ik heb je pour que cette genomen. nation est comme disciple nanga Dus dat deze wereld, dat deze et que schepping. pour que non ils ajoutent encore pourquoi pour que non pour que tu arraches Et que tu abattes. aha En hij voegt tu vas ook, racheter qui wie zou omverwerpen? tu vas racheter ceux qui sont dans le monde Je zal omverwerpen degene die in de wereld tu zitten. vas abattre ce que diable a fait quoi akangi bango alobi à mon nom vous chasserez les démons Hij zei, in mijn naam zullen de chasser demonen les démons wegjagen. c'est arracher
Demonen Est-ce que tu peux wegjagen is comprendre le omverwerpen. verset? Amen. Begrijpen jullie het? Voici les miracles qui accompagneront. Hier zijn de À mon mirakels nom, die vous jullie chasserez les volgen. démons. Op het moment dat je C'est demonen lui qui wegjagen. était établi pour que non, tu arraches. Jeremia, ik heb je gekozen dat je kan C'est-à-dire, il omverwerpen. y a les gens Dat betekent, ze zijn que le mensen diable attend dans le monde des ténèbres. die de duivel heeft Mais die je duivel t'ai vastgebonden. établi Maar ik heb je pour que gekozen tu ailles zodat je et gaat tu arraches ces âmes. en dat je al die Pour que zielen ces âmes wegneemt. appartenir Nangai. Omdat deze zielen aan mij toebehoren. Ah, quel est merveilleux. Hoe Et lorsque même Jérémie a koyoka nani oyo, En wanneer Jeremia dit il ajoute encore que non, lorsque tu vas héroïner, hij voegt ook nog toe van Tu nee, m'en je zal as dit dat omverwerpen. echt, Daarna zal je, détruire après je zal vernietigen, Pour bâtir pour bâtir. zodat je opnieuw kan opbouwen. Mais maintenant, quand tu vois dans le livre de Matthieu, de Marc, Maar als je dan leest in het hoofdstuk van il a Marcus, dit que non, hij zegt à tous ceux qui croiront, aan iedereen die geloven, il fera quoi? wat zal je dan doen? Ils seront baptisés, Ze zullen gedoopt worden et après baptisés, en na het seront gedopen sauvés. ah, zullen ze gered worden. sauver ce que les gens. Wat betekent gered worden? C'est-à-dire que non, d'abord, Dat betekent dus eerst, lorsque tu vas battre déjà l'impudicité qui, oh, ils accatchent la bango. wanneer je eerst al die demonen Lorsque gaat tu vas wegjagen en battre anderen d'abord geven. les malédictions qui, oh, ils en ont vu la bango. Wanneer je eerst al de slechte gaat Alors wegjagen après, en wat Jérémie, gelegen tu vas is. quoi? Bâtir. Daarna zegt ze tegen Jeremia, daarna Bâtir, zal je c'est-à-dire que vernietigen. tu vas les sauver. Dat betekent dus, je Et zal je lorsqu'ils redden. sont sauvés, Wanneer je gered zijn, là il sera planté devant moi l'éternel. dan zullen ze Et voor la mij komen. joie me viendra parce que je sens que non, mon royaume commence à grandir. En mijn schuld aan mij zal dat ik dan voel dat Amen. mijn koninkrijk Amen. komt. Amen. Amen. Deuxième chose, il faut même prêcher la parole de Dieu. Het tweede is dat wij moeten preken Mais over het woord van tu God. cherches le mariage. Mijn geliefde, je zoekt naar een Peut-être le huwelijk. mariage n'a pas la ville à l'aide de paix. Misschien is jouw huwelijk niet in de stad Le van Leiden. mariage n'a pas la côté la parole de Dieu. Maar misschien is jouw Je huwelijk connais des onderweg. hommes et des femmes qui étaient partis. Ik ken mensen die zijn gaan. Maman Godete a koki contradire ngai parce que azalaki parmi ya ba évangéliste ya nani sango malamu. Mama Godet kan misschien... Combien oyo mama Mireille batrouva nano mabala na nzela ya évangélisation. Hoe vaak, mama Mire, hebben mensen een Tu huwelijk cherches op le het moment. mari mais tu es assis à la maison. Je zoekt naar een man, maar je zit Mais thuis. Dieu t'a établi pour que tu abattes. Maar God heeft uitgekozen dat je kan Pour gaan, que tu détruises. zodat je kan vernietigen. Réunir ce kokende kokokoyo qui se diable sogne. Gaan Pour que vernietigen. dans le zodat- royaume ya diable il faut à la vide. Eerst moet Mais alles leeg dans zijn. notre ville, c'est le royaume de diable qui est rempli. Maar in onze stad is het koninkrijk van de duivel die groot is en de kerk van God is Mais leeg. comment tu vas bâtir? Maar hoe ga je dan, On hoe peut ga je bâtir dat là doen? parce qu'il y a des ruines. Hoe kan je dat gaan doen? Amen. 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 C'est la parole de Dieu Het is de boodschap van God qui va planter. die zal La gaan Bible planten. dit, De Bijbel zegt, il y a une autre qui plante er is iemand anders die ook plant. et une autre qui rose. En iemand anders die Mais groeit. celui qui fait germer, Maar degene die er c'est mooi maakt. l'éternel. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Lorsque tu n'as pas encore planté, Wanneer je nog niet hebt opnieuw tu ne peux pas geplant, arroser. kan je niet verzorgen. Et l'éternel ne peut pas faire germer. En God zal dat niet verzorgen. C'est pour cela il faut que nous, mes bien-aimés, Daarom moeten we eerst Dieu genieten. attend le sangoté ya comportement na biso vis-à-vis ya mosala na ye. God is niet blij in onze gedrag tegenover zijn Tala werk. luka lelo, De tijd is aangebroken. il y a des promesses oyo aza kopromettre yo. Er zijn beloftes die hij okomela belooft. babrevi mortele ekosala yo eloko te. Je zal je niks aan doen. Lorsque baza koloba que tu toucheras le serpent mais tu auras peur, Wanneer wordt gezegd, je zal slangen aanraken, maar je zal niet bang zijn. c'est parce que Dat is omdat, serpent ça symboliser diable. dat is omdat slang Tu peux avoir zelfs de duivel diable en wordt. face en face de toi. Je kan de duivel tegenover je Mais hebben. tellement tu y es allé. Maar omdat je zo erg Et vertelt. tu vas dire à Dieu, tu m'as envoyé. En je zegt tegen God, ja, je hebt Pour gestuurd. que m'a proclamé parole na yo. Dat ik jouw woorden kan preken. Batemo balingi te na avancé. Alle demonen willen Alors dat je le vooruit nom de gaat. Jésus na lebi botika nzela liboso Dus de na naam van Jezus Et Christus. la parole de Dieu va s'accomplir. En het woord van God zal Mais uitkomen. biso toza pressé kaka ya au nom de Jésus. Maar wij willen altijd zo snel Nanu mogelijk kijken naar tokende Jezus. au nom de Jésus. We zijn opnieuw gegaan, ja, in de naam Et van Jezus. batemo mosusu bazoseka biso. En andere demonen die lachen ons uit. Otie au nom de Jésus avimbani lokola. Je zegt in de naam van Jezus. Lokola dragon ya Hij- monaki wana. Hij wordt gewoon net als een draak. Otie au nom de Jésus Je ya. zegt in de naam van Jezus, hij doet zo. Alléluia.
Amen. Ah, olobi onede Jésus alobi zela nazo pompe yo ya suka. Hij zegt niet nou veel, hij zegt wacht maar. Mais il faut aller Maar we moeten gaan. pour que la parole de Dieu s'accomplisse. Zodat het woord van God uitkomt. Bon, est-ce que vous comprenez dans le passage? Maar begrijpen jullie dit stukje? D'abord, Jésus alobi aux disciples aller. Eerst zegt Jezus tegen zijn discipels gaan. Ah ouais, c'est comme Jérémie alobi c'était établi d'abord. En in Jeremia zegt hij, ik heb uitgekozen. Daarna zegt hij tegen Jeremia. Na verset 11 alobi ni. In alinea Alobi vers qu'est-ce que tu 11. vois? Wat zie je? Ah. Alléluia. D'abord, j'étais établi. Hij zei, ik heb uitgekozen. C'est quoi yo mona kanini? Maar wat zie jij dan? Question zambazo tuna yo. De vraag die God jou vraagt. L'église na yo mona kanini? In jouw kerk, wat zie je daar? Na ville fando zo mona nini? In de stad waar je leeft, wat zie je daar? Qu'est-ce qui se voit? Wat zie je? Oyo miste monaka. Wat de ogen zien? O monaka kaka te noto kenda église. Je ziet alleen dat wij naar de kerk Qu'est-ce qui gaan. manque dans ton église? Maar wat ontbreekt er in jouw kerk? Jérémie zo mona ni. Jeremia, wat zie je? Et Jérémie a répondu En Jeremia zei, ik zie een boom. Mais bien aimé, est-ce que zie een c'est tak. vision? Is een tak een visioen? Et peine c'était sa vision. Een tak, is dat een visioen? Amen. Bato ebele bakretien balingi bamona bavision. Veel christenen willen Baseme visioenen. maye na kipoyi. Ze nemen mee. Ale wana alobi nzambe apambolinga. Ja, dan zeg je, ja, God heeft mij Mais gezegend. Jérémie abandaki na vision ya monene te. Maar Jeremia begon niet bij een Vous savez visioen. lorsque tu pars Je weet wanneer je pour faire gaat la volonté de Dieu. om de zin van God te volmaken. Lorsque tu commences à prêcher la parole de Dieu, En wanneer je gaat preken over de boodschap van tu God. peux commencer à voir des petites choses. Je zult allemaal kleine dingen ontvangen. La Bible lobby ne méprise pas les faibles commencements. Maar de Bijbel zegt dat we niet aan de kleine dingen, maar aan de grote N'attends pas dingen parce qu'il y a moeten. quelqu'un au national Ja, ik was de laatste een un persoon waar ik mee diacre zag de praten. l'église. Was van de kerk. Akaya kutise razobel. Hij ging en zag een O zuster. mater nzamba kusunga kaka. Ja, mijn zuster, ja, God zal je Nakombo na helpen. Yesu. In de naam Nzamba van Jezus. kusunga yo atelemi In akeye. de naam van Jezus zal God je helpen. Alléluia. Mais Amen. Bible lobi na biso ha. Maar de Bijbel zegt Lorsque ons, vous avez un nani na malade na kati na bino, wanneer iemand die ziek is onder qu'est-ce qu'il jullie, vous faut faire? wat moet je doen? Ba lecteur ya Bible. De mensen die de Alors Bijbel il appelle lezen. les anciens En de zei, l'église pour prier pour que moto nazala malade. hoeveel mensen van de kerk zijn? L'ancien de l'église c'est qui? Wie zijn de mensen van de kerk? Un diaconesse, un diacre, c'est une ancienne dans l'église. Mais comment yo koko comme le bossa malade le binzamba kosala okei? Maar hoe kan je voor iemand die ziek is en je Alors zegt, ja, God zal vous helpen? prierez pour les malades et ils seront guéris. Er wordt gezegd, ja, je zal Mais bidden tu voor de es mensen die ziek zijn. parti je pour zal la bidden voor- visiter, Maar c'est je pour gaat- que tu pries pour elle, pour que les maladies soient éliminées et bimaillées. Je gaat bij haar op bezoek en je gaat voor haar bidden, zodat Nzamba zij wordt akosala. geweten. God zal werken. Alléluia. Amen. Regarde comment nous sommes là. Kijk hoe we hier zijn. Dieu nous a envoyés pour bâtir. Et God la heeft paix. ons gestuurd zodat we de Là où kerk il n'y a openen. pas la paix, il faut planter la paix. Waar geen vrede is, moet zij vrede L'église est une opbouwen. place où il y a pierre d'achauffement. De kerk is niet een plek waar we alles moeten L'église, opbouwen. c'est là où quelqu'un vient. De kerk is waar we komen. Soki aza na kimia te na ndako na ye aye. Wanneer hij geen vrede heeft in huis. Akosi na présence ya nzambe azwi kimia. Hij komt waar God is en hij heeft vrede. ata naza na mitungisani. Hij zegt, Me nga oh, na ik ben kozanga zo église zorgen. te. Maar God, Parceke na église nde bisika nazozwa kimia. want ik ben in de kerk en in de boyebi kerk heb ik soki nzambe vrede. atindi biso ha. Wanneer God ons heeft gestuurd, okanisa te ke nzela nzambe atindaka biso ezalaka facile. moet je niet denken dat de weg dat God ons heeft okanisa te gestuurd ke dat het loloska makkelijk is. alobi ale. Je moet niet denken dat wanneer we ete gezegd hij okobuse komt, kaka likolo ye mpa okomi. je zet even stop en je bent er. akosala nanu d'abord nakokoloba nini akoprouve yo Hij zal je eerst pour laten ke zien ayeba fo na yo eza na niveau nini om te zien hoe hoog je geloof akoprouve is. yo na bamoma mosusu mpo ayeba Hij zal eerst okontaka kijken, sur ngai ou bien okontaka sur bato. vertrouw je in hem of vertrouw je bij andere mensen? Vous savez, Dieu n'aime pas l'infidèle. En zij weten mij niet, Mais God Dieu houdt aime niet les van femmes mensen. fidèles. God houdt van mensen die Parce que la geloven. Bible dit dans le livre des Wat de Proverbes, Bijbel zegt in het hoofdstuk van l'homme Proverbes, ou une femme infidèle, l'homme ou une femme fidèle een man of vrouw die gelooft, bat sa maison. die bouwt zijn Mais un huis op. homme ou une femme infidèle, Maar degene die niet gelooft, azali kodétruire ndako na die ye. vernietigt zijn huis. C'est-à-dire que lorsque toi tu es infidèle na parole en Dat Nzambe, betekent dus wanneer je niet gelooft in het tu es boodschap van en God, train de détruire vernietig les je
de zin van God. Dieu ne travaille pas avec les infidèles. God werkt niet met de mensen die het Les geloven. gens qui ont un temps plutôt. En de mensen Ou die les niet gens qui ongeveer ont zijn. l'importance na ba vie na bango moko. Of de mensen die hun eigen leven Il a belangrijker donné vinden. sa vie pour que toi tu sois sauvé. De Bijbel zegt dat hij zijn leven heeft Mais gegeven, il zodat hij faut gered aussi que wordt. toi tu donnes aussi ta vie Dus dat betekent, dus jij moet ook je leven geven. pour son œuvre et qu'il ne bosse. Zodat zijn zin Amen. vooruit gaat. Al gaat het regenen of niet, hij gaat preken over het woord van God. maladi tenda na kokuluka nani elongi ya nzambe Ziek of niet, ik zal zoeken naar het gezicht van God. parce que c'est ça ceux qui sont fidèles. Dat is degene C'est die pour cela le bâti la geloven. vie la Bible hein. Daarom zegt hij in de Bijbel, Mon ami fidèle, mijn goede vriend, tu étais fidèle dans les petites choses. je was gelovig in de kleine dingen. Hier zijn de grote dingen. On méprisaka toujours au faible commencement. Nzamba koyokisa yo soni. Vous savez, ceux qui marchent avec Dieu, Voor degenen die lopen met God, bazalaka jamais na confusion. ze zullen nooit verward zijn. Confusion esalema mpo na chrétien te. Verwarrend zijn soki is niet yo voor omonaka ke christenen. otambolaka na confusion c'est que luka nano nzambe malamu. Wanneer je ziet dat je loopt in verwarring, Parce moet que je la goed Bible dit zoeken naar que God. non, ceux qui marchent avec Dieu ne seront jamais confus. Want de Bijbel zegt dat degenen die lopen met God zullen nooit verward zijn. La confusion eya mpo na bapayen. Verwarring is voor degenen die niet terecht lopen. bato oyo basala vie na bango ezala toujours ezala conforme. Mensen die willen die C'est hun pour leven cela altijd la lopen Bible zoals dit ze je zelf willen. confondrai vos ennemis. Daarom zegt de Bijbel, Alors zo jouw dit que vijand non verwarren. kokonfondre bakretiens. Er wordt niet gezegd, ik zal de christenen Ekoma verwarren. confusion eya mpo na bakretien te. Want verwarring is niet voor christenen Confusion eya mpo gekomen. na baoyo balukaka yo sala basala yo mabe. Verwarring is gekomen voor degenen die Pour cela slechte le dingen dit zoeken bij ons. bakoyanzela moko. Daarom wordt er gezegd, ze zullen tegelijk komen, bakoyanzela sango. maar ze zullen één voor één weggaan. Parce que tu es parti. Want je bent gegaan. Lorsque bango bakoya. Wanneer hun komen, Alors comme cet homme et cette femme commencent à parler de ma part. en omdat dat persoon is gekomen voor mij, heb je geen plaats in zijn Est-ce leven. que toi tu vois? Je moet gaan. Jérémie, tu vois quoi? Jeremia, wat zou je doen? Jérémie na kanisa banda croire. Jeremia, ik dacht dat hij geloofde. Tango balobi na ye pona ko détruire. Wanneer wordt gezegd, ja, ik ga Après na geloven te ba vernietigen. planter. En daarna zou ik Tango opbouwen. na kisanga peut-être ndako moko ya munene. Misschien zal God mij een heel groot huis laten zien. Tango branche ya nzete. Maar God liet hem een tak zien. Oyebi ke branche ya nzete ezala kaseka. Weet je dat een tak droog is? Eza ya kokawuka. Het is gedroogd. Mais bien aimé. Maar mijn Il y a geliefde, des autres qui ont commencé avec Dieu na difficulté. er zijn mensen die met moeilijke tijden met Ils God n'ont hebben pas begonnen. changé kate tango babanda kosalela nzambe. Hun leven was niet veranderd wanneer ze Vous werkten voor n'êtes God. pas meilleur que lelo. Hun leven was niet beter dan vandaag. Nous moko boye batika parce que bamoni ke no oh nani ngai vi na ngai eza facilité na makambo ya nzambe na kokoka lisusu te. Maar ze zien ze komen op een niveau, ze denken, ja, Nakokisa wana tofungola na kati ya Jérémie. Pour ça kaka mwa moke place oza wana na verset 2. we eindigen hier zo, we gaan alleen door naar Jérémie chapitre 2. Jeremia hoofdstuk 2. Nazosuka wana. Ik eindig hier zo. Jérémie chapitre 2. Jeremia hoofdstuk 2, Verset 2. vers 2. Elobi nini? Jérémie chapitre 2. Jérémie, hoofdstuk 2. En néerlandais ya merveille. Je lis au nom de Jésus. Amen. Va et crie aux oreilles de Jérusalem. Ah. Ainsi parle l'Éternel. Je me souviens de ton amour lorsque tu étais jeune, de ton affection lorsque tu étais fiancé. Alléluia. Et quand tu me suivais au désert, Aha. dans une terre inculée. Amen. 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 Tanga na néerlandais na yo. Jérémie chapitre 2 verset 2. Ik lees in de naam van Jezus. Amen. Makasi makasi. Ja. Ah. Zeg tegen de mensen van Jeruzalem. De Heere zegt. Ik herinner mij dat u lang geleden als een jonge bruid uw best deed. Mij een genoegen te doen. U hield van mij en volgde mij. Dwars door onherbergzame woestijnen. Amen. Amen. Nalobi branche eza nini? Wat heb ik gezegd? Een tak is? Branche eza sec. Een tak is droog. Mais tango tozotanga wa lobi. Maar wanneer jullie... Azoloba eloko moko très important azokata sikoyo. Hij zegt iets heel belangrijks, ik eindig hier zo. Va crier. Ga en schreeuw. Est-ce que vous comprenez makambo nzambe azoloba? Begrijpen jullie wat God Alobi doet? fait crier. Hij zei niet schreeuwen. Place oza bakoyoka yo te. Want de plek waar je nu bent is D'abord niet horen. osala nini okende. Eerst moet je gaan. Tango okei. Wanneer je gaat, Maintenant sala nini? Crier. dan zou je moeten schreeuwen. Alobi crier. Hij zegt schreeuw. Crier. Schreeuw. Aux oreilles de Jérusalem. Aan degene die het Ainsi parle l'Éternel.
En hier praat dan de God. sikoyo mpona koyebisa yo likambo ya branche na wuti koloba En dan praat over de tak awa waar bible Thomas. ezali koloba na biso En hier vertelt de na Bijbel. deuxième partie ya verset lobi je me souviens. Ik zal me herinneren Toi qui croyais que Dieu ne se souvient pas de toi. dat jij dacht aan degene dat God Azoloba niet aan jou que denkt. je me souviens de ton amour. Hij zei, ik herinner mij aan de liefde. Cet amour wana ozalaki nanu beni te. Aan dat liefde was je nog niet gezegend. Cet amour wana ozalaki nanu élevé te. Deze liefde was je nog niet Mais il gezegend. dit quoi hein? Maar hij zegt, Mais que non, je me lorsque tu étais encore jeune. ik herinner me toen u Et que ta een jonge vie bruid était was. quoi? Bible lobi et que non, ton affection lorsque tu étais fiancé. Et deuxième chose qui est vraiment important lobi, quand tu me suivais au désert. En hij voegde ook nog toe, wanneer je mij Tango volgde door bandaki de kolanda ngai na kati ya désert. wanneer je me volgde door de woestijn. Est-ce que vie na yo ezalaki différent que oyo oza nango lelo? Is jouw leven anders Je me dan hoe die souviens. bent? Ik herinner me Pourquoi tu es affaibli? hoe je zwak bent geworden. Pourquoi tu n'évangélises plus pour moi? Waarom preek je niet meer over mij? Lorsque oyambaka ngai Wanneer je mij had tina ontvangen, yo ezalaki meilleur te lelo. was je leven niet beter. Ezalaki kutu na vie plus difficile que maintenant. Je leven was nog moeilijker dan nu. Obandaki kokipe makambo ebandaki koleka te. Je hield je niet bezig Tu met de dingen étais die voorbij fidèle avec gingen. moi. Je was Alors vervolgd mij. pourquoi tu as changé? Maar waarom ben je veranderd? C'est-à-dire que Dieu crie aujourd'hui. Dat betekent dus God schuld Mpona gedaan koyebisa yo ke no fo ozonga ndenge ozalaki. om te vertellen dat je moet teruggaan hoe je Je was. t'ai détaché pour que non tu ailles. Ik heb je losgemaakt dat je kan Mais gaan. seulement parler, Maar niet alleen gaan, mais évangélise parle de ma part. maar preek over mij. C'est pour cela qu'il nous a donné cette message. En daarom heeft hij ons deze boodschap Pourquoi gegeven. dois-tu annoncer la parole de Dieu? Waarom moeten wij praten over Zie jij het een woord van kwestie? God? Je hebt een vraag, Tu as une réponse. je hebt een antwoord. Maintenant c'est à toi maintenant. Nu is het aan jou. Comme Bible eza koloba oyo aza na matoi ya koyoka, Zoals de Bijbel zegt, degene die oren hebben, die oyo luisteren. aza na motema ya kobomba, Degene die het hart hebben, die... oyo mpe alingi mpe koyoka te. En degene die niet wil luisteren. Alleluia. Amen. Mais Bible elobi Maar de Bijbel nzambe zegt apesaka moto libre arbitre. dat God geeft Nous iemand voulons zijn eigen être keus. bénis, changer notre manière de voir. We willen Qu'est-ce que tu gezegend zijn. vois dans cette ville de l'Éden? Wat zie je in deze stad? Lorsque tu vas faire cette oyo eza posta nzambe, Wanneer je doet wat God jou tikaki vraagt, nzambe akuvisite mpe akopambola bomoi na yo. laat dat God jou komt opzoeken en dat hij jouw leven zegent. tikaki no okoyimona loboko ya nzambe na nzela na yo. En dat je het hand van God ziet in jouw Bible weg. elobi na biso De Bijbel vertelt ons asokipaka na baoyo basokipaka na mosala na ye. dat hij alleen bezig gaat met degene die zich met hem basokipaka na bezighoudt. mosala na ye te bakosokipe nango Dat te. betekent dus degene die zich niet met zijn... totelemi na kombo na yesu masiya tobeteli yesu maboko makasi. We applaudisseren voor God heel hard. We gaan daarna op. Halleluja. Amen, amen. Amen. totelemi na kombo na yesu We zullen masiya. opstaan in de naam van Jezus. Halleluja. Makashika baba. okoloba kaka mo moko. Je zal maar één ding zeggen. Selon cette passage oyo ye. Zoals dit stukje dat je hebt gelezen. Pourquoi vois-tu annoncer la parole de Dieu? Waarom moet jij preken over het woord van God? Dieu t'a donné d'exemples pourquoi il faut ça langue. God heeft je voorbeelden gegeven waarom je het moet doen. Maintenant, est-ce que toi tu le fais? Maar doe jij het? Et si tu ne le fais pas, banda ko prier place aux apesa na nzambe merci pour la En parole. als je dat niet doet, dank eerst God voor de boodschap. Esima nango senga nzambe pardon pour l'incrédulité na yo lokolo alobele ba disciple. En daarna vraag God om Et vergiffenis voor de maintenant yebisa ongelovigen. nzambe naza pre ya kokende mpona kosala mosala na yo. En zeg nu tegen God, ik ben Na klaar. kombo na yesu masiya tobondeli maintenant au nom de In de naam van Jésus. Jezus, we gaan nu bidden. Bondela mon bien-aimé s'il Begin te te plaît. bidden, mijn geliefde. Il y a seulement 2 minutes pour prier. Je hebt maar 2 minuten om te bidden. Priez au nom de Jésus-Christ. Bid in de naam van Priez Jezus. maintenant au nom de Jésus-Christ. Bid in de naam van Jezus. Priez. Bid in de naam van Il Jezus. t'a détaché pour que tu sois pas seulement détaché, Hij heeft je losgemaakt zodat je niet alleen los mais bent, pour que tu pars, maar zodat je kan pour praten. que tu détruises. Zodat je kan vernietigen. In Na kombo na Yesu de Masiya. naam van Jezus. Priez maintenant. Begin nu te bidden. Rendez-la maintenant, mes bien-aimés. Begin nu te bidden, mijn geliefde. Yebisa nzambe ke non. Zeg tegen God, wat Nayokokelela na yo. ik heb je gehoord, ik heb je Maintenant gehoord. nayokomisi epai na yo. Maar nu kom ik Mais in voici maintenant et envoie-moi.
Begin te bidden, mijn geliefde. Begin te bidden, mijn geliefde. Notre Dieu, Père de gloire. Bid met een bid in de naam van Oh Jezus. Jésus, toye pa inayo. Oh Jezus, we komen bij u. Toye lelo toyo kikolela na yo Yesu We Masia. komen vandaag, we hebben u heel Papa snel para gehoord. misa bimina katia misu na ngai. De tranen komen uit mijn ogen. Pamba te nzambe yo sakolela. Dat is omdat jij aan het huilen bent. Paske opinda biso tofanda na bandako. Dat je ons hebt gestuurd, maar wij Lelo zitten na ye buiten. kozomukana nzambe. Vandaag ben ik Pour gekomen na telema nzambe. dat ik kan opstaan. N'attendez quelles que soient les difficultés. Dat ik kan gaan, maar ik zijn ook Prenons veel ces moeilijkheden. paroles na yo Yesu. Door uw boodschap. Na baoyo nyonso baza nango posa. Met iedereen die Parce que het nodig nayebi heeft. ke na nzela parole na yo. Want ik weet via uw Nde boodschap bénédiction na ngai eza koya. dat mijn zegening zal Na komen. kombo na Yesu In de naam van Masi. Jezus Christus. Napamboli yo nakomisi yo. Tegen u. Ik Na wil u. kombo na Yesu In de naam van Masi. Jezus. Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ. Glorie tot u. Nakosenga na mama Gode akobondela. Ik zal vragen aan mama Godet dat zij bidt. Kotika parole oyo toyoki na maboko na Dat Nzambe. is het boodschap wat we net hebben Apriye gehoord. ndenge molimo Nzambe ekokonduire ye. Dat ze bidt hoe Que de geest van God cette het maakt. parole ezali une réparation na kati ya mitema na biso. Dat dit boodschap iets is. Topriye na mama na biso na kombo na Yesu Bidt Masi. met de naam van Jezus. Alléluia Jésus. Alléluia. Amen. Yes. Amen. Alléluia. Yes. Ah. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Oh. Ah. Alléluia. Amen. Alléluia. Les dieux qui pourvoient. Mhm. Alléluia. Mm. Yes. Alléluia. Mm. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Tumepeleka Yesu maboko makasi tukome na soka. Hallelujah. atotambolaka na bademo atoliaka na bademo oyo nsima fami na nga oyo nsima mosala na nga nsima momongo na nga eli abelelaki oyo asimba ye eli abelelaki oyo asimba ye ngai mpe nabeleli oyo asimbanga ngai mpe nabeleli oyo asimbanga ebongo lukanga na makambo alelo lukanga na makambo meka omona makambo kati na Yesu oyo sima kelasi na nga oyo sima bana na nga oyo sima sante na nga meka libala na nga yo soki ozala nzambe ya kufa yebaka yanga nzambe aza na bombo azosala luka nga na bombama na makila olelilelelelele
condamné. Otala ngai na liste ya babelie. Otala ngai na liste ba célibataire. Otala ngai na liste ya babola e. Otala ngai na liste ya bato makolo. Otala ngai na liste ya ba chômeur e. Otala ngai na liste bakangami ya Satan e. Otala ngai na liste ya bikoma e.